Hoe fantastisch moet het wezen om een echte Scot te vinden die 200, 300 jaar lang hier onder het zonlijn het op de bosplaat op Skielge. Nou, het hoekaam Sjaak van Diek. Op een avond liepen we dus ergens aan het Noordzeestrand en toen vonden we dus een soort sloep, zeg maar, op de eb- en vloedlijn. We zagen direct dat er kralen in lagen, op één plek in het zand. En scherven en ook vooral verzegeld metaal. Het bleek dus geel koper te zijn. Maar er zaten zegels aan en aan de zegels zag ik dat het bijzonder moest zijn geweest. Het is waarschijnlijk een wrakje wat in dienst was van de West-Indische Compagnie. Er zijn 3 deskundigen zijn bezig om die kralen te determineren. En hun eerste indruk was slavenhandel. Jan Ellens van Steeds Boskbeheer waart als eerste bellen troch Sjaak van Diek. In alle stilte woe Ellens Sjen wat dan ook recht ongespeeld weer op natuurgebied de Bosplaat. Dat het geborgen moest worden, dat was eigenlijk het eerste wat ik dacht. Dat moet eigenlijk voor de Schelling bewaard blijven. Maar ook vanuit Staatsbosbeheer denk je aan natuur. Als het dan op een gegeven moment ook geborgen moet worden, dan moet dat ook op een goede manier gebeuren. Het wrak had de lading maar even sjen litten. Skatvinder van Diek had voortendadelijks zo volle mogelijk kraal naar de koer meenaam. En ja, het moet toch wel ruim 2 kilo zijn, zeg maar, wat van die kralen op die manier in hand hebben gekregen. En hadden we dat niet gedaan, dan was het de volgende dag weg geweest. Want de volgende dag had ik dus ochtends heb ik contact opgenomen met de Schelling en met mijn collega Staatsbosbeheer. En hem dat gemeld. En toen is hij gekomen met de conservator van het museum. Maar toen lag het spul weer in de branding, de volgende laagwaterstand. De Scott Lighting Museum het behouden huis, dat voort al een soort vlechtenparcours weer. De vinder bloedt er vrij nuchter onder en zil er echt net riek van worden. Als het dus, zeg maar, wettelijk geregeld zijn en er zou om geld gaan, dan zou ik het toch direct schenken aan een goed doel. Dus ik wil het zelf niet hebben. Dus wat ik wel heb gevraagd is zo'n pan.